sé brisich cria haun, ra ha bat a báiach, a hucu héin, a dul na cricin. Bekar anna mach an blion an wij tournier vinne volgen. En ik got cheese. Le gel. Slaan moer. Ga je cheese ga je plicht. Ach hoe ik mijn oors in oceans waar het ook akarax. Ma ha a bethe ag mú seacha, dí ha tachars do bhacha. Wel dá iawn, do mach gan dunne nears na mara a hug sin. How fast miss alle hier? Ze moet er geloof als je niet moeilijk is, ze leed chen. Als je het nou, ik wil toe moeilijk het is niet. How fast eerlijk hoor. Het eindig ja, karten, band het er hoe ze hier. Wel, joen zich misje, geweld immig die vergaai, bethe uren hors do jaun wa. Wel, ik ben 6 bliana en in hartstikke misje koppel is van mijn pikken oorsten. I guess, wel, remiten na machas. Hola karan vlugge draste. Ach, chock nul, dat was water geju. Slecht mi schijnt changeer aan elkaar. Ik karan vlugge nest. Voor mijn bengel gachtuwe shows. Kan perspex ak shows. Waar bekan plastic ak show, maar geld. Ja, zoals het is. Ik is maar hier zo voor hier ventilation zo naar te zo. Ja, geen nog geen plaat. Ai, ja, maar zo'n 20 jaar steen, hooligans, bij mij gegracht is. En ze moeten zo'n voor de zitten zelfs, dat is nog bij je eerste goeie laten water zijn kan je. Okay, Tom. Wel, ha part de klimmers hij kan use, ha hem ik het bekend karu, hij is hem kitchen ke ni mihin, hij is goed hoog. Wo Rob John zijn goed ja, hij is nog een beetje plechtig zijn. Wel, har vi kan ook al een minstens pleegnos. Maar zijn gaan niet meer zien. Ik dit het maar gaan vastzetten. Stel het duinje ergens, stel al wie sjouwlige voetjes. Stel al wie kiesko. Hij goed in de draste. Ach, misschien karu is zijn ach hem. Ach, meer schon, wat zo ja nu zo is, hij is plechtig mee, hoe ik het.